Jullie hebben honderden mensen, hebben jullie uiteindelijk een geweldige vakantie kunnen geven. Zeeland is jullie daar ontzettend dankbaar voor. En Limburg natuurlijk ook. En ik wil jullie daarom namens het provinciebestuur een Zeeuws compliment overhandigen in de vorm van een oorkonde. Alsjeblieft. Nou, ik vind het geweldig. Ik vind het echt prachtig dat de commissaris ons dit compliment heeft gegeven. Eigenlijk het provinciaal bestuur, omdat wij als Watersnoodmuseum, die ook graag partner waren in dit project, natuurlijk ook weten vanuit de verhalen van 1953 hoe belangrijk het was dat de wereld schouder aan schouder stond. En de mensen in Limburg hebben Zeeland toen niet vergeten, hebben heel veel gedaan en we konden nu met dit project wat terug doen. Met het project Zeeland helpt Limburg hebben we dus accommodaties beschikbaar gesteld waar mensen een vakantie konden ondernemen. En dat was natuurlijk heel erg fijn, want deze mevrouw is met haar dochtertje gekomen in het Zeelandhuisje in Scharendijke. En deze mensen, dat was het eerste gezin wat vanuit Limburg arriveerde. En zij hebben ook heel veel meegemaakt, dusdanig dat de woning, ze hebben zoveel water binnengekregen in de woning, dat die nog steeds niet hersteld is. Als directeur van het Watersnoodmuseum zie ik dit soort verhalen natuurlijk dagelijks. En ik zie van de verhalen van 53 wat dat voor mensen betekent. Nou, Limburg was van afgelopen zomer en ik zie een enorme behoefte om die verhalen ook te kunnen delen. Het thema is ook zo vreselijk actueel. Nu met de zeespiegelstijging en alles wat zich voltrekt, denk ik dat we actueler zijn dan ooit tevoren. Nou, als je deze plek ziet op de stormvloedkering bij Neeltje Jans. En je ziet daar ook de pijlers van de stormvloedkering. Ja, is eigenlijk wel heel symbolisch natuurlijk voor Zeeland. Want we hadden die enorme watersnoodramp van 1953. Maar de deltawerken hebben ook weer het vertrouwen gegeven dat we hier ook weer veilig zijn. En in de veiligste delta misschien wel van de wereld wonen. Het water stopt nooit en je moet er altijd aan blijven werken. En we onderschatten het wel, maar in Nederland zijn natuurlijk tienduizenden mensen dagelijks met het water bezig. Dat is niet voor niks.